De schroefos van veerboot Mitslaan rekken Pinkster Manje zwier bescherigen door het schip op een reguliere veertjenst, zo'n 6 kilometer van Skielge, op een zandbank botste. Bij het indraaien van de slenk, bij de Mitslaan, moesten we wat heegte houden, omdat er aan de andere kant weer een urke visser. En toen kwamen we wat heger uit. En uiteindelijk rekken we dan de groen. En maar de propeller, de stuurbootpropeller. De Mitslaan kon juist weer op eigen kracht naar Haas weer omvaren. En waardoor een reparatie noemen bij skipswerf Shipdock. Voor de oerzet van de eerste stream oerelgongers en haar materiaal, die doet ze ook een beroep op collega-veertjensten. In de tussentijd hebben we extra sneltjensten inzetten om de passagiers over te zetten. En we hebben ook gebruik maken van de diensten van Rederij Watertransport om u te helpen met de transport van de vracht. Mijn verenigde krachten binnen de werkje van Shipdock on het werk om de Mitslaan voor morgen weer in de veer te krijgen. Daarvoor moet de 6 meter lange as helemaal vervangen worden. Maar ook de schroef is dusdanig beschadigen dat die vervangen wordt door een reserve-exemplaar. Het hele karwei moet voor morgen hier zo'n uren kleer wezen. Want oors had Rederij Doeksen een groot probleem. Dat vangen we net zomaar op, nee. Maar we hebben wel een heel soort extra capaciteit. Maar die sneltjensten, en die kennen vanzelf, die kennen 2-3 keer sneller als de Mitslaan zelfs. Dus die hebben 400 man capaciteit, dus dan komen we een heel eind. En in het ergste situatie, dan kennen we altijd nog steeds van we doen een jonsreis extra met een van ons, met de Friesland of met de Noord-Nederland om daar nog wat mee te doen.